Ik wil het hebben over fietsverlichting. En dan denken jullie, fietsverlichting? Zo'n groot onderwerp? Arjen, neem je niet te veel hooi op je vork? Nee, dit is belangrijk. En want ik weet niet hoe het met jullie zit, maar het valt mij op dat fietslampen steeds feller worden. Dan komt er iemand aan en dan denk je, jezus, wat een fel licht. Wat gebeurt er? Ben ik dood? Is dit de hemel? Wie erft mijn televisiering? Maar dan is het gewoon een boomer op een elektrische Batavus. Of een puber op een fatbike. En als die ook nog aan het vapen is, dan lijkt het dus net alsof er een stoomlocomotief recht op je afkomt. En ik ben niet de enige die hier last van heeft. Hier, kijk. Klachten over verblindende fietslampen en verblindende fietsverlichting teistert Amsterdamse fietspaden. Die felle lichten zijn echt irritant. Ik kom wel eens mensen mij tegen waarvan ik denk, oh, dat is wel heel felle verlichting. Als je hier ook in het bos loopt, dan zijn er ook plenty fietsers die met heel veel licht naar je toe komen. En dan zie je vooral tegen schemer de hele tijd niks meer. Ja, even zo, ja, even verblindend. Hè. Dan zie je even niet meer voor een paar seconden even niet wat er voor u gebeurt. Dus ja, dat is niet tof. Ja, en als Belgen zeggen niet tof, dan bedoelen ze wat een gore tyfushel. Ja, toch? Ja. Het probleem is echt groot. Hier, 2/3 van de fietsers wordt verblind door felle lampen. Ja, en dus 3/3 van de Arjen Lubachs. De ANWB waarschuwt nu ook. Felle autolampen zijn al langer een bekend probleem. Maar nu waarschuwt de ANWB dus ook voor felle fietsverlichting. Omdat lampen steeds krachtiger worden, raken steeds meer mensen hierdoor verblind. 62% die kijkt weg. 62% kijkt gewoon weg. Terwijl het zo'n groot probleem is. Dat zegt Jeannette van hetzelfde van de ANWB. Heeft ze nog meer informatie? 62% die kijkt weg. Ja, dit is gewoon meer van hetzelfde. Hebben we nog meer van hetzelfde? 62% die kijkt weg. Dus dan zit je achter het stuur en dan kijk je de andere kant op. 49% knijpt met de ogen. 11% gaat knipperen met de ogen. En 2% gaat helemaal, die doet even de ogen helemaal dicht. Ja, sommige mensen sluiten hun ogen voor het probleem. Of door het probleem. Nou, fietslichten zijn nu dus zo fel dat mensen de weg niet meer zien. En dat lijkt me niet de bedoeling. Maar mag het eigenlijk? Mogen mensen met zo'n fucking bouwlamp op hun fiets rondrijden? Ja, dat mag. Hoe fel een fietslamp mag zijn, bijvoorbeeld ook zo'n grote van een fatbike, daar staat in de wet niets over. De wetten die stammen uit 1990 met betrekking tot fietsverlichting. Ja, en in 1990 hadden we natuurlijk hele andere soort fietsen dan dat we nu zien op de fietspaden. En ook hele andere soort fietsverlichting. Ja, in 1990 hadden we echt heel andere fietsen. Kijk maar, dit was ik toen. Andere tijd. Mijn trucjes kon ik gewoon, was heel vet. Maar de fietsverlichting was wel echt anders. Hier, vroeger moest je echt je best doen om iemand te verblinden, omdat fietsen een dynamo hadden waarmee je moest trappen om licht te krijgen. Dus toen kon alleen Lance Armstrong mensen verblinden. En dat heeft hij ook gedaan. 7 keer. Maar inmiddels stikt het van de elektrische fietsen met steeds fellere ledlampen. En dat verschil is echt heel groot. Een ouderwetse fietslamp met een dynamo geeft ongeveer 20 tot 50 lumen aan licht. Maar tegenwoordig zijn er fietslampen te koop die 1500 lumen geven. Die kun je gewoon op je fiets hebben. En zulke sterke lampen die had je in de jaren 90 ook. Maar dan was het groot licht van een vrachtwagen. Echt, hier, kijk. Hier, dit is een fietslamp uit de jaren 90. En dit is een fietslamp van nu. Hier, deze die geeft 50 lumen en deze 1500. Ik zal even het verschil laten zien. Jongens, mag het licht even uit? Ja. Waar is Arjen nou? Nou, kijk, dit hier is 50 lumen. Kijk, zie je wel? Nou, daar zou ik wel een tegenligger van willen zijn. Toch? Hier, zo. Dit huis, dit vervloekte huis. Het is een hel gelijk. Die ene vervloekte avond in de Belgische Kempen. De zon stond laag en we zochten bedden voor de nacht. Oké, sorry, maar dit is dus 50 lumen. En dit, hier moet je opletten hoor jongens, niet schrikken. Dit kun je dus nu aan je fiets hangen. Komt-ie. Wow. Holy shit, sorry publiek. Doe het licht maar weer aan. Nou ja, wel gezellig. Maar logisch dus dat we hier allemaal door verblind worden. En niet alleen mensen op de weg hebben er last van. Hier, koplamp van fatbike verblind schipper. Pontbots tegen kade. Jezus. Dit is wel een heel lullige versie van de Titanic.
In de eerste minuut meteen kapseizen door een fatbike. Dat orkest heeft zijn viool nog niet eens uitgepakt. Kijk, als het zo doorgaat, dan zitten we straks allemaal met zo'n Eclipse-bril op de fiets. En dat willen we niet. Dus verkeersorganisaties zeggen, maak nieuwe wetgeving tegen die te felle fietslampen. Want nu staat er in de wet alleen maar deze zin: verlichting mag andere weggebruikers niet verblinden. Ja, eens. Maar wat is verblinden dan precies? En mag je mensen wel bijna verblinden? Of met je fatbike boten laten crashen? Want dat is wat we nu aan het doen zijn. In Duitsland zijn ze veel preciezer. Daar staat in de wet namelijk hoe fel je fietslicht mag zijn. Maar bij ons dus niet. En dat is raar. En dat vindt ook fietsenmaker Chaco. Chaco, ik heb ze hier. De officiële fietsregels. Er staat van alles op. Of je een rode lamp moet hebben of een witte lamp. Waar die moet zitten. Maar niks over de felheid. Ja, dat klopt. Dat is inderdaad heel vreemd. Hè? Het is een hot item op dit moment. Ja, het is echt een hot item in de fietsenwereld, hè? Heb je het gehoord? Er staat niks over in de wet, over felheid. Nee, joh. Ja, ja echt. En een Gazelle doet het met Cortina. Oeh. Die met die grote fietstassen. Ja, oké. En natuurlijk, dat we nu allemaal fietslampen hebben, dat is goed. Vroeger was het probleem juist dat we geen verlichting hadden. Fiets even mee naar 1970. We hebben een steekproef gehouden bij Veilig Verkeer Nederland. En daaruit is gebleken dat bij volslagen duisternis 4 van de 10 fietsers hun verlichting niet voeren. 4 op de 10 mensen hadden geen verlichting. Die babyboomers waren echt zo crazy. Echt. Vrije seks, geen fietslampen, alle huizen kopen. Oh. Maar oké, dit was natuurlijk gevaarlijk. En dus begon de overheid mensen in de jaren daarna met campagnes aan te moedigen om licht op hun fiets te nemen. Licht aan, val op, ik wil je zien. En soms ging het wel heel ver. In 2013 werden nietsvermoedende fietsers zonder licht keihard geconfronteerd met een rap. Ik wil je zien op straat als je fietsen gaat. Steek dan alsjeblieft die lamp aan. Steek je lamp aan, baby. Laat het schijnen, baby. Steek je lamp aan, baby. Laat het schijnen. Holy shit. Ik zou denk ik nooit meer fietsen. Maar al die campagnes hadden succes. Want kijk, inmiddels hebben steeds meer fietsers goede verlichting. En dat is heel erg goed, maar nu zijn we dus doorgeschoten. Kijk, als condoomgebruik toeneemt, is dat ook goed. Maar als mensen zo het bed induiken, dan zijn we misschien te ver gegaan. En die lampen die zijn niet alleen te fel, vaak schijnen ze ook recht in het gezicht van tegenliggers in plaats van een beetje naar beneden. En dat is op zich logisch. Hè? Je denkt, ja, mijn lamp moet recht vooruit schijnen. En dat staat ook op de site van de overheid. Hier, rijksoverheid.nl. De lampen moeten recht vooruit schijnen. Maar dat is dus in ons gezicht. En wie dat ook een dom advies vindt trouwens, is fietsenmaker en hot item Chaco. Dit is volgens de richtlijnen zoals die hoort te staan. En dat kan me voorstellen dat iedereen daar een probleem mee heeft. Wij zetten hem als fietsvakhandel altijd ietsjes naar beneden. Dat je een goed zicht hebt, maar dat je ongeveer na 4,5, 5 meter de juiste lichtingstralen hebt. Ja, dit is beter, want de straal van Chaco wil je niet in je gezicht. Maar hij zegt dus, schijn een beetje naar beneden, hè, in tegenstelling tot wat de richtlijnen zeggen. En dat is veel logischer. Dat vinden ze in Duitsland ook, want daar hebben ze niet alleen een maximale sterkte, maar ook eisen aan de richting van de lichtbundel. Die moet op straat komen en niet in het gezicht van andere fietsers. Maar dat soort regels zijn hier nog niet. Dus tot die tijd moeten fietsers het zelf oplossen. We moeten zelf onze fietslichten goed gaan afstellen. Dus als iedereen die dit nu zit te kijken dat straks even doet, dan doen er al 12 miljoen Nederlanders mee. Wat? Oké, misschien denk je, Arjen, ik vind het toch nog ingewikkeld. Moet ik nou wel of niet mijn tegenliggers vol in het gezicht schijnen? Ja, uitstekende vraag. En om dat voor eens en voor altijd aan iedereen uit te leggen, is hier fietsenmaker en hot item Chaco! Prima. Wat fijn dat je er bent. Vertel, hoe moet je fietslamp schijnen? Nou, niet naar beneden zoals als een duikboot, hè? En ook niet omhoog, dat al die vliegtuigen naar beneden komen. Nee. Hij moet altijd ietsje schuin naar beneden staan op 4,5, 5 meter afstand. Oké. Kun je zelf goed zien. Nou, dat is heel helder. Oké, maar stel nou dat mensen dit vergeten. Heb jij misschien nog een handig ezelsbruggetje of zo? Pak de camera, zou ik zeggen. Ja. Ik zeg altijd, schijn schuin naar beneden. En dan is Chaco helemaal tevreden. Ja, dankjewel.
Dankjewel. Helemaal helder. Dank je. Chaco, lichtje aan.